Bart van der Sterre is zaterdagavond uitgeroepen tot nieuwe prins van de Pielhaas in Venray. Prins Bart de Eerste koos tot zijn adjudanten Bjorn Jeuken en David Nabbe. Columnist Hannes van weekkrant Pelemaas had het helemaal goed. Ook in Venray heet de prins Bart. Dit jaar is niet alleen in de Venrayse kerkdorpen Wansum, Oostrum en Leunen een prins Bart de baas. Ook in het Pielhazenriek Venray gaat de prins met die naam. Uiteraard hadden we prins Bart van der Sterre en zijn adjudanten Bjorn en David voor de camera voor een eerste reactie. Ja, super. Helemaal geweldig. Doldwaas, enthousiaste zaal. Kei mooi trio. Met mijn beste camera dit te mogen doen. Fantastisch. En een jongensdroom eruit komt. Was je zenuwachtig van tevoren? Gezonde spanning. Okay. Hoe ging dat bij jou thuis? Dus ja, hetzelfde. Gezonde spanning. Ja. Ik weet verder niet. Dus even een nevel mee in de kamer op in de kop. Maar ja, heel gaaf. Dus we gaan er tegenaan. En ook bij jullie niks verraaien? Ik hoop het niet. Ja, dat horen we straks wel, maar wij denken het goed gedaan te hebben. Dat was een complete verrassing dus? Ja. Bjorn Jeuken, David Nabbe en Bart van der Sterre kenden elkaar al heel lang voordat ze het nieuwe prinselijk trio van Rooij vormden. Ik zie mijn beste camera van vroeger al. En 21 jaar geleden, in 1983, waren we al jeugdtrio van de Hazekeutel. Dus helemaal nee zin ze niet. Ze zijn weer in ere hersteld. En dat in ere herstellen gebeurde dus krap een kwartier eerder in een tot de nok gevulde schouwburg. Maar niet alleen het voorstellen van het nieuwe trio was onderdeel van het programma, ook het afscheid van het eerdere trio met inmiddels oud-prins Joris. Ja, Kels, kijk nog maar eerlijk goed, want dit is echt het allerlaatste moment dat jullie hier als vastelavonds trio zult staan. Over een paar ogenblikken is dat helaas voor jullie afgelopen, maar je weet als je eraan begint dat dit staat te gebeuren. Meteen na het aftreden en afleggen van de versierselen werd Joris opgenomen in de APK, de Alt-Prinsencompagnie, en werd daartoe gedoopt met hazenbloed. Hierbij doop ik ook Gregorius Leonardus op 25 december 1969 geboren, Rotse Jong. En hij is als kerstkindje geboren. Oh wacht, dan moet ik heel even. Hij is als kerstkindje geboren. Nu even staan. Heb ik toevallig even op zijn Facebook-pagina gekeken, Joor. En je hebt dat filmpje ook vast gezien. Een prachtig klein kelk is ook nog een film, een liedje. En dat moet ik heel even score doen. Mag dat? Ja. Jingle bell, jingle all the way. Iedereen kan voetballen behalve PSV. Hey! Hij zal het niet leuk gevonden hebben, maar nou kost er even niks aan doen. Geboren Rotsenjong tot levenslang lid van de APK. Met alle rechten en plichten hieraan verbonden. En dan schud ik het niet naar mijn nek, joh. Nee, dat doe ik niet. Dat niks. Natuurlijk was er ook volop dans en entertainment, maar de rode draad van de avond was Pielhaas 2.0. Ofwel de frisse nieuwe wind die door de vastelavondsvereniging waait. Maar goed. Uitzondering, dames en heren. Dan zeg ik weer rapport kijken. Ja, dat rijden we. En met voorstop hebben we een goede stap vooruit gemaakt. Maar daar zien we nog lang niet met. Het moet anders, het moet beter, het moet meer. Moeten we misschien iets met een Pielhaas doen? Zou je dat niet misschien een beetje moeten pimpen, zodat hij meer van deze tijd is? Dan krijg je bijvoorbeeld dit. Of zoiets. Of misschien dit. Ondanks alle voorgestelde vernieuwingen blijven de tradities het allerbelangrijkste. En zo kon een kersverse prins Bart zijn onderdanen ook weer als vanouds toespreken. Het leek wel alsof het nieuwe trio vaker voor het grote publiek staat, maar het dagelijkse leven blijkt een stuk saaier te zijn. Ik ben projectmanager in de lichtreclame. En wat doe jij in het dagelijks leven? Nou, ik ben een collega van Bjorn, dus wij zitten bij dezelfde werkgever. Dus ja, projectmanager. Dezelfde functie, tegenover elkaar, dus we zien elkaar iedere dag.
En wat doet Bart in het dagelijks leven? Ik ben financieel adviseur bij Van der Mortel Assurantieadvies. En net als zijn voorgangers heeft ook dit trio een eigen lijfspreuk. Deze vastelavond schuiven wij de kleine lettertjes aan de kant en laten met Olly de sterren stralen over het Pielhazenland. Vastelavond samen! Hey. Vanaf 1 januari dit jaar verstrekt de gemeente Venray alleen nog subsidie aan reguliere peuterspeelzalen. Een beslissing die van invloed is op Montessori Centrum Venray. De Montessori school heeft een samenwerking met Corijn Kinderplein. Hierdoor kunnen peuters vanaf 3 jaar al terecht in het centrum. De directrice vindt het spijtig dat de subsidie daarvoor stopt. Ja, we vinden het heel erg jammer, want wij denken dat wij iets unieks bieden voor kinderen en wij willen gewoon graag dat iedereen daar gebruik van kan maken. Zodat iedere ouder kan kiezen voor peuterspeelzaalwerk binnen het Montessori Centrum in Venray. Als overbrugging biedt de gemeente nog subsidie aan voor de kinderen die al gebruik maken van peuterwerk. De nieuwe regeling heeft met name invloed op kinderen van ouders die geen baan hebben. Ouders die niet werken, die krijgen dus nu subsidie. Dus de kinderen die we nu nog hebben, die krijgen nog subsidie. Maar voor nieuwe kinderen kunnen we alleen doorgaan onder de wet kinderopvang. En dat betekent dat we dus voor niet werkende ouders een hoger tarief zouden moeten hanteren, omdat we geen subsidie meer krijgen. Toch wil het Montessori Centrum verder met het aanbieden van peuterwerk voor 3-jarigen. Zij geloven dat de directe samenwerking tussen basisschool en de peuterklas een bijdrage levert aan de ontwikkeling van de kinderen. Wat je merkt is dat kinderen vanaf 3 jaar al op de dinsdag en donderdagochtend bij de peuterspeelzaal zijn. Dat ze door middel van activiteiten ook veel werken in de onderbouw. Ze maken kennis met de juf van de onderbouw. Ze hebben activiteiten samen met kleuters. En je merkt daardoor dat ze gewoon heel fijn de overstap kunnen maken naar de echte basisschooltijd vanaf 4 jaar. De organisatie wil ouders tegemoetkomen in de kosten. Daarom biedt het centrum peuterwerk voortaan aan onder de wet kinderopvang. Dat betekent dat wij voor iedere ouder die bij ons geïnteresseerd is in peuterwerk, kunnen speciaal, dus individueel kunnen gaan kijken van wat betekent deze situatie voor u en wat zou u dan uiteindelijk moeten bijdragen voor het peuterspeelzaalwerk. Om ouders een beter beeld te geven van wat het Montessori Centrum nu doet, organiseren zij op 4 en 6 februari inloopochtenden voor ouders en peuters. Op zaterdag 15 februari is er een open dag. In het Limburgse Museum start aanstaande zaterdag een bijzondere expositie. Vandaag werd de laatste hand aan het geheel gelegd. Met behulp van een hijskraan werd vanochtend een model van een Tyrannosaurus Rex voor het museum geplaatst. De 13 meter lange dinosaurus is een van de levensgrote modellen die te zien zijn tijdens de tentoonstelling. Met 900 vierkante meter is het de grootste presentatie ooit in het Limburgs Museum. De komst van deze expositie is dan ook zeer bijzonder. Het is heel verrassend. We waren op zoek naar een grote tentoonstelling die veel publiek zou trekken. We hadden verschillende aanbiedingen uit de hele wereld en hebben uiteindelijk hiervoor gekozen omdat we denken dat dit het publiek het meeste zal aanspreken. Dino Experience reist de wereld rond en is nu voor het eerst in Nederland te zien. Dinosaurussen zijn natuurlijk al lang uitgestorven, maar nog steeds erg populair. Je ziet in kledinglijnen bijvoorbeeld dat er kinderkleding is met dino. De dino is eigenlijk een heel vleesetend monster, kun je wel zeggen. Maar het is ook in deze tijd geworden tot een knuffeldier. Elke samenleving, elke cultuur heeft zijn eigen monsters nodig. In de middeleeuwen was dat een draak of een duivel. En in de 20e eeuw is de dino als een soort van monster geworden, net als King Kong. Dieren die tot de verbeelding spreken. Maar de mensen hebben dat ook eigenlijk als een beeld omgedraaid. Er zijn op een gegeven moment zijn die angstige dieren zijn knuffeldieren geworden. Een klas basisschoolleerlingen kreeg de primeur. Zij mochten als allereerste de tentoonstelling bezoeken. En waren zeer onder de indruk van de veel verschillende dinosaurussen die er te zien waren. Je hebt er met veren, je hebt er met een hele dikke vacht, je hebt er met stekels. Ja. Hoe vond jij het? Leuk. Wat vond je misschien wel het leukste aan de tentoonstelling? Dat ze konden bewegen en dat ze geluiden konden maken. Bewegen en geluiden maken? Maar ze zijn toch dood? Ja, maar ze hebben dat nagemaakt een beetje. Aanstaande zaterdag 1 februari opent de tentoonstelling. Tot en met 26 oktober is de expositie te bezoeken.
Het Odapark in Venray houdt zondag 2 februari om 3 uur een vernissage rond de nieuwe solotentoonstelling van Jeroen van Bergen. De bouwkundige achtergrond van Van Bergen is in zijn werk terug te zien. De strenge meetkundige omvang van een toilet past de kunstenaar strikt toe. Hij is eigenlijk best wel uniek. De meeste kunstwerken die we laten zien zijn nogal pop-art gericht en met heel veel humor. Dat zit er ook in bij, althans die humor zit ook wel in bij Jeroen van Bergen, maar daar moet je wel even goed naar kijken. Want het lijkt afhankelijk van wat abstracter werk. In 2012 won de kunstenaar de Limburgse Schoenkprijs. Mede hierdoor is het werk van Van Bergen een toegevoegde waarde aan het Odapark. Jeroen is een interessante kunstenaar die net iets anders laat zien wat de meeste andere kunstenaars laten zien hier in het Odapark. Het is natuurlijk een keuze die het Odapark altijd gemaakt heeft. Maar we vinden wel dat zijn werk aandacht verdient, omdat hij toch wel een uitzonderlijk iemand is in deze hedendaagse beeldende kunst, althans in Limburg betreft. En het is een Limburgse kunstenaar, ja, dan willen we toch het publiek niet onthouden om zijn werk te leren kennen. De vernissage in het Odapark is gratis toegankelijk. Heinz Smets, curator van Schunk in Heerlen, verzorgt de inleiding. Componist Martijn Alsters verzorgt een klankcompositie die geïnspireerd is op het werk van Van Bergen. De expositie is nog tot 16 maart te bezichtigen.